Goedenavond, welkom. Hoi. Hallo. Zet me neer. Dit is onderdeel van jouw presentatie. Ja. Je bent helemaal alleen, vinden wij heel moedig. Er zijn er weinigen die dat durven. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ja, dan ga je gang. De bijen zijn van wezenlijk belang voor de mens. Ze zorgen voor de bestuiving van ons voedsel, van ons groente en fruit. Maar hij wordt bedreigd. En de Bee Collective lost dit op door een nieuwe generatie imkers te inspireren om bijen te gaan houden in de stad. We doen dit door middel van de Sky Hive. 2 bijenkasten op 7 meter hoogte. Deze hoogte heeft 3 voordelen. Het zorgt ervoor dat het mogelijk is om bijen te houden zichtbaar in een openbare ruimte. Het zorgt ervoor dat de bezoekers beschermd zijn tegen het af- en aanvliegen en beschermt de bijen tegen vandalisme. We verzorgen deze bijen door middel van een participatieproject waarbij omwonenden worden opgeleid tot imker. Ons eerste project dat we op deze manier hebben gedaan in het Sphinxpark in Maastricht is enorm succesvol. Verschillende bedrijven en gemeenten hebben ons benaderd omdat ze geïnteresseerd zijn om ook een Sky Hive te plaatsen. Daarom willen we graag nu de Sky Hive professioneel vermarkten. En u kunt ons daarbij helpen om ervoor te zorgen dat de Sky Hive vanuit Limburg aan alle skylines van Europa verrijst. Dankjewel. Je zei, u kunt ons helpen door dit professioneel nu te laten vermarkten. Hoe is het dan begonnen als, ik zou een beetje een lullig woord altijd, maar als hobby? Nee, het is niet begonnen als hobby, maar wel, we hadden een passie voor de bijen. En we wilden heel graag iets voor de bijen betekenen om een nieuwe generatie te inspireren. Want imkers sterven eigenlijk ook een beetje uit. Het is een beetje een vergrijsd beroep. Ben jij imker? Ja, ik ben stadsimker, mede door dit project. Ja, we zijn dus begonnen omdat we er ontzettend veel passie voor hadden. Maar het was zo succesvol dat we benaderd werden. Maar om het echt professioneel op de markt te kunnen zetten, moet het nog een klein beetje doorontwikkeld worden. Ja. En daarom Liof. Daarom sta je hier. Ja. Voor onze jury. Rob. Ja, ik moet zeggen, ik vind het een erg sympathiek idee. De vraag die bij mij wel achterblijft is het ook echt een bedrijf? Is hier markt voor? Of blijft het dan, je noemde het net een hobby, hè? Blijft het dan toch zo'n veredelde hobby? Nee, er is echt een markt voor. Ook verbazingwekkend dat we er al zo snel positieve reacties op kregen. Maar er zijn gemeentes die het heel interessant vinden om hiermee bijvoorbeeld in een nieuw te ontwikkelen woonwijk het project inzetten om mensen betrokken te raken met elkaar en met hun omgeving. Zo een impuls te geven in een nieuwe maatschappij. En zou overal kunnen staan. Het maakt niet uit als de omgeving heel stads is, dat geeft niet. Nee, dat is juist. Het is juist de hoogte maakt het juist mogelijk om in het stedelijke gebied op een veilige manier bijen te houden. Ik krijg na jouw presentatie de indruk van zit ik nou in Candid Camera of zit ik in Lioffier? Is dit echt rijp om een onderneming mee te beginnen? Krijg je hier bedrijven bereid voor om daar substantieel voor te betalen? Ja, we zijn ook benaderd door een industrieterrein die eigenlijk een vrij milieu-onvriendelijk proces hebben en die heel graag een andere uitstraling willen geven aan zowel omwonenden als aan hun klanten. Kun je iets aangeven van de doelgroep die dan het imkeren gebeuren moet gaan oppakken? Moet hij allemaal van die enge pakken kopen? Of hoe krijg je nou... Je wordt met een groep samen opgeleid door een ervaren imker. En die begeleidt jou ook een jaar lang in het proces. En na dat jaar blijf je met z'n tienen, en daar kunnen natuurlijk af en toe mensen bij en afvallen, blijf je dat verzorgen. En je gaat ze verzorgen en vervolgens ga je met z'n allen nog even op het terras een drankje doen. Dus het is echt een sociale bezigheid als een soort vereniging. Hoe ziet je verdienmodel eruit? Waar ga je aan verdienen? Qua verdienmodel voor onszelf, het is echt uit een ideaal ontstaan. Dus natuurlijk is het zo, we hebben allemaal onze eigen onderneming naast de Bee Collective. Maar het is niet zo dat wij heel graag daar persoonlijk enorme winst mee willen maken. Ons doel is om ervoor te zorgen dat het echt onderdeel gaat worden van het stadsbeeld, zodat steeds meer mensen zich aangetrokken voelen om bijen te gaan houden. Maar dat is heel nobel en dat is fantastisch dat jullie dat zo zien. Maar op een dag moet je mensen in dienst nemen en die moet je gewoon een gegarandeerde toekomst kunnen bieden. Dus je zal toch echt geld moeten verdienen als je een bedrijf wil zijn. Natuurlijk, maar we zijn met z'n 5. Dus ik voorzie niet dat we in de directe toekomst nog extra mensen zouden moeten aannemen. En we hopen wel dat we er genoeg geld uit kunnen halen om voor ons 5 daar een deel van onze onkosten in te voorzien. Dankjewel. De jury gaat in beraad. Ja, dank u wel. En ging het een beetje lekker? Ja, heel goed. Ja, wat ging er precies heel goed? Ik had de zenuwen goed onder controle en ik denk dat ik heel goed heb kunnen vertellen waarom het voor ons een belangrijk project is. En ze hebben heel veel vragen gesteld waaraan ik wel merkte dat het inderdaad een onderwerp is waar interesse in is. Dus ja.
Ja, dat laatste, Ja, dat was ja. nou jammer. Dat je er geen bedrijf van wil maken Nee. eigenlijk. Ja, Nee, want daar gaat het nou toch ons net ja wel daar om. gaat het toch Ja. wel om. Ja, hoewel, Toch een veredelde lobby. ja, maar dan wel vind ja. ik wel een overtuigend bedrijfsmatig opgezette hobby met een duidelijk beeld hoe dat kan en moet. Maar niet echt een bedrijf, maar wel zeg maar als een nevenactiviteit redelijk professioneel dan verder ingezet, denk ik. De vraag is alleen of dat bedrijfsmatig inderdaad op enige schaal, hè, want ik bedoel, het plaatje liet een Europa zien vol met bijenkast. Ja. De vraag is natuurlijk of dat een reëel beeld is. Dat is wel typisch wat je viraal volgens mij ook op andere locaties ook zou kunnen doen. En Maar, dat urban maar farming nogmaals, inderdaad. ja, maar dan is het echt veel meer een sociaal concept als zijn een bedrijfsconcept, denk ik. Ja.